Hey, welkom bij een splinternieuwe aflevering van Rosso's Running Channel. Vandaag zijn we in het dorp Odoorn. Wij gaan hier een heerlijke run doen door het dorp heen en een beetje door de landerijen en door het bos. Ik ben heel benieuwd weer hoe het eruit ziet hier. Het is lekker warm, goed weertje, dus wie doet ons wat? Ik zeg tot bij de start, jongens. You
look into your eyes and see you fade away. No, we're not the same. It's like we're on two sides of the Milky Way. Somehow we got used to the problems. Baby, we got used to falling. I'm tired of feeling blue when I lose myself to love. Yeah, I just wanna lose my breath. Yeah, I just wanna lose my breath. Yeah, I just wanna lose my breath. Look at you. Yeah, I just wanna lose my breath. Look at you. You agree, this is not the way it is supposed to feel. Oh, and I can see there are different paths laid out for you and me. Cause baby, I'm a true believer, and I wanna stay true to my feelings. I'm tired of feeling blue when I lose myself to love. Yeah, I just wanna lose my breath. Yeah, I just wanna lose my breath. Yeah, I just wanna lose my
Dat is eigenlijk best wel grappig. Ik kies altijd van die rare routes uit. Ik heb deze ook weer automatisch aangemaakt. Dus Garmin kijkt gewoon van, oh, wat voor weggetjes zitten daar. Nou, dan moet Jampie daar maar langs. Maar ik heb geen flauw benul van wat het is. Nou, en toen zag ik ineens hier een leuk weggetje door het bos. Nou, lijkt me toch ietsje interessanter om hier een beetje langs te lopen dan over een stuk tractorbaan. Ja, het ziet er nu al leuker uit. Het is best mooi, Odoorn. Ik had nooit verwacht dat, dat deze stukjes aan natuur er ook zouden zijn. Prachtig. Prachtig mooi. Nou, wij rennen er maar even door. En we gaan zien wat voor moois wij hier nog tegen gaan komen. Ik zeg tot de volgende pitstop. Zo!
Here I am, right in front of you. Look at me when I say, I'm sure what I'm doing is hopeless. Let me stay till the morning comes and take me away. So please let me stay. Never mind to apologize our mistakes here and now. Let our love explode. Show me how you do it alright. Are you thinking about us? Are you thinking about us? Baby, look at me now and say that there is no turning back. And maybe we should take it slow, but I won't go unless you want me to. Baby, look at me now and say that there is no turning back. And maybe we should take it slow, but I won't go unless you want me to. Want me to. Nou, we zijn het bos weer uit. En ja, pittig bosje. Dit was weer zo'n welbekende mountainbike trial, had ik het idee. Want ze hebben een aardig pittig padje aangelegd. Maar ja, wel lekker. 24 graden. 4 graden koeler dan de vorige keer. Dus ja, dat valt alweer mee. Deze jongen heeft ook geen melk gedronken. Dat is zijn grote geluk. Een lekkere kop koffie. 10 glazen water. En gaan. Ja. En natuurlijk, aan het eind van deze video, komen mijn eiwitjes er ook wel weer bij. Want ik heb een biertje meegekregen. Die komt van een brouwerijtje. Het ei of zo, of het eitje. Ik weet het niet 100% zeker. Ja, dat gaan we natuurlijk wel zien bij de afsluiting. Ik, ja, volgens mij mag ik nu nog wel sowieso een kilometertje of 4. Moeten we even zien hoe ver het is. Onze landkaart leidt ons wel waar we moeten gaan. Nou jongens, ik zie jullie bij de volgende pitstop. Yo! Like it's raining.
Leuk hoor, word ik weer uit het bos en heuvels opgejaagd. Ik geloof dat Garmin een beetje klaar met me is of zo. Hij martelt mij wel aardig. Maar ja, wie doet er wat aan? Ik niet. Ja, andere route uitzoeken. Pas op, processierups. Oh. Nou, dat wordt weer bulten krabben vanavond. Het is weer zover. Maar ik kom trouwens even weer met die huishoudelijke mededeling die ik wat vaker heb. Kan ik ook even lekker op adem komen. Conditie wordt iets beter. Ik ben weer 3 keer per week aan het trainen. Dus als je lange runs wilt zien, kijk wat er achterweg komt. Subscribe jongens. En dat betekent, kijk wat er achterna komt. Abonneer. En dat subscriben en abonneren is, komt-ie, gratis. Gratuit. Free. Ik denk ik doe het maar even in 3 talen. Dan is het misschien duidelijk. Hey. Ik zie hierachter ook nog een belletje zitten. Ja! Wie had het ooit verwacht? Een belletje. We hebben hier ergens ook nog de like-button verstopt, zeker. Oh ja. Ik denk het wel. Ja, daar zit hij. Kijk eens. Kijk eens. Gaat hij? Wee! Nou, wat een effecten, jongens. Wat een effecten. Nou, wij zijn weer even lekker op adem gekomen. En wij gaan maar weer eens even verder met de run. Die weet ik veel hoe lang die duurt. Nog duurt. Maar ik ben wel een aardige route uit Odoorn gekomen trouwens. Sorry. Het, ja,
Ik zit ergens midden op de landerijen en er is geen Odoorn meer in het zicht. Nee, een beetje platteland nu. Nou ja, lekker rustig. Kunnen wij lekker rustig door. Jongens, tot de volgende pitstop, denk ik. Want ik heb het bordje Odoorn ook nog niet kunnen bestikkeren. Tot straks. Let's have a toast for those lost old eyes. And my crooked little heart that seems so rebellious is falling apart right now. I'm bleeding, an easy kid, gonna leave it all behind. I think it's time for me to go burn all.
Er lijkt wel geen eind aan dit bos te komen. Zit ik nog goed? Ja. Ik zit nog goed. En de vertrouwensband tussen Garmin en mij is half-half. Hij stuurt me langs kutpaadjes, maar ik kan zijn landkaartje nu wel goed lezen. Ja, ik zie ook een fietspaadje nu. Maar volgens Garmin mogen wij daar niet langs. Wij moeten door het water. Ja, vindt hij leuk? Moet hij om lachen? Heeft hij ook weer lol? Nou, toch na 5,5 kilometer dan gewoon een beetje buiten adem. Ach ja, het opbouwen duurt weer lang. Het afbreken gaat sneller. Dus een tip aan alle hardlopers. Doe het nou minimaal 2 keer in de week. Want ga je het 1 keer in de week doen, zoals ik de laatste maanden had gedaan, vliegt alleen je conditie maar achteruit. En dat kan natuurlijk niet de bedoeling zijn. Nou, we mogen zo'n bochtje om. Ik hoop dat Garmin een stenen padje heeft uitgezocht. En anders hebben we weer pech gehad. Oh, goede hoop. Ik zie een fietspad. Yes. Nou, tot aan het bordje Odoorn. Maar daar moeten we natuurlijk weer onze traditionele, bijna traditionele nu, thumbnail maken. Met de befaamde Running Channel sticker. Ik zeg, tot straks jongens. Yo!
Nou, daar heb je hem dan. Het bordje. Oh, Doorn. Eindelijk. We zijn weer in het mooie dorpje aangekomen. Ik heb met dit warme weer ook op berendorst. Dus ik denk dat een stukje eiwit heel goed inknalt zo. Maar natuurlijk eerst even de befaamde sticker. En Odoorn, jullie horen erbij. Welkom bij Russell's Running Channel. En we gaan nog vele mooie dorpjes aandoen. Het was een heel mooie run. En ja, ik ga het dorp nu weer in. Beetje slijm in de keel, maar dat geeft niks. We hoeven nog maar een metertje of 500 tot een kilometer. Is vast te doen. En jullie beginnen al raar te praten, jongens. Ouderdom, ik weet het niet. Maar ik zou zeggen gewoon tot aan de finish. Uit met het gelul, op met het geren. We hebben hem weer gehaald. 7,5 kilometer door Odoorn. Beetje natuur. Heerlijk. Op naar de afsluiting. Op naar het biertje. Ik krijg er zelfs applaus bij. Dank u wel. Tot zo. Dat was hem weer, de 7,5 kilometer van Odoorn. We hebben heerlijk genoten. Het was een lekkere run. Het was flink warm, maar het was goed te doen. Het crosspadje van de crossfietsers was net even iets minder. Maar dat mag de pret niet drukken. Even een kleine huishoudelijke mededeling. Vergeet niet, subscribe, abonneer op mijn kanaal. Het is helemaal gratis. Druk even op de like-knop. En druk even op het belletje. Dan gaan we nu weer met het allerbelangrijkste van de hele dag bezig. Het speciaal biertje. We hebben hier een biertje van Brouwerij Het Ei. Het biertje heet Eiwit. Kijkt u eens even. 6,5%. En ik hoop dat dit een heerlijk biertje is. Het sigaartje hebben we er alweer bij. We ploppen het biertje nu even open.
Ja, klonk wel heel goed. Hij knoeit er zelfs nog een beetje bij. En hij is ook nog koud ook. Wat wil je nog meer? Nou, wij gaan even proeven of dit wat is. Oh, een heerlijk koud biertje. Een stevig wit bier dat gevaarlijk lekker doordringt. Dat is natuurlijk niet veilig bij mij. Eiwit is gebrouwen met tarwemout, citroen en korianderzaad. Nou, dat lust Jampie wel. Ik zeg jongens, tot volgende week. Geniet van de week. En wij zien elkaar wel weer bij de nieuwe Russell's Running Channel. Tot dan! En natuurlijk moeten wij ook nog even een leuk stichtje afhangen. Daar gaat hij weer. Odoorn, bedankt en tot een volgende keer. Yo!